Dus is de presentatie nu te zien? Yes. En ben ik voor iedereen goed te horen? Perfect. Goedenavond allemaal. Ik heb vorig jaar als laatste dia de quickstart van Roon laten zien. En toen gezegd dat ik een onvoldoende tijd had om daar aan toe te komen. Dus dat is de reden waarom ik dat beest dit jaar met nog wat aanvullend onderzoek terug wil halen. En daarmee kunnen we dat dossier voorlopig afsluiten, denk ik. En ik wil het weer opnieuw over braamsluipers hebben. Dat is ook al een onderwerp waar ik meer dan 10 jaar aan werk. Waarin we nog steeds heel veel van leren. En daar kom ik in het tweede deel van mijn presentatie verder op terug. Laten we het eerst maar zo over die quickstart van Roon hebben. Ik ben niet echt deskundig op het gebied van uiterlijk van die quickstarten. Maar ik vind het wel nog steeds een beest wat, als ik geen DNA zou hebben, ik er geen moeite mee zou hebben om als een oostelijke gele kwikstaart te determineren. Alleen ja, ik heb wel DNA en dat is in dit geval misschien wel jammer, want het blijkt uiteindelijk toch een ontzettend ingewikkeld beest te zijn. Maar wel de moeite waard om daar wat aandacht aan te besteden. Ik wil eerst wat informatie terughalen van 2 jaar geleden, toen ik er voor het eerst over gesproken heb. Ik voeg nieuwe resultaten toe en kom tot een iets andere conclusie. En dan is het een kwestie van opschrijven, artikel maken in Dutch Birding, wellicht aan de commissie voorleggen. En dan merken we wel wat er in Nederland en het buitenland met dit soort gevallen gaat gebeuren. Er zijn twee DNA-verhalen die relevant zijn voor het hele gele kwikstatencomplex. Die zien jullie hier. Daarnaast zijn er ook nog een aantal andere artikelen. Natuurlijk het onvolprezen verhaal van Sander Bot, Dick Groenendijk en Herman van Oosten in Dutch Birding. Een artikel van Martin Collinson in British Birds. En een verhaal van een groep Russen in een open journal. En het is vooral dat laatste verhaal wat extreem relevant is gebleken voor die quickstart van Roon. Daar kom ik later op terug. Op grond van nieuwe inzichten door een aantal publicaties is het nu wel duidelijk dat de verspreidingsgebieden zoals die ingetekend zijn in het verhaal van Bot enigszins veranderd zijn. Dat is puur voortschrijdend inzicht. Daar waar hier de grens tussen Flava en Tsutsjensis ligt, is die grens op grond van nieuwe inzichten duidelijk naar het westen opgeschoven. Plexa is een van de ondersoorten van Tsutsjensis. Volgens sommige auteurs komt vrij ver naar het westen voor, namelijk net ten oosten van de Oeral. Maar daar in hetzelfde gebied worden ook Tsutsjensis, echte Tsutsjensis, waargenomen. Dat is opgeschreven in een vrij gedetailleerd verhaal, maar het is ook gebleken uit uitvoerig DNA-studies. Het verhaal van die Russen, waar ik het eerder over had, die beschrijft een groot gebied, net ten oosten van het Oeralgebergte. Hier is het Oeralgebergte. En zij hebben in een vrij groot gebied uitgebreid naar broedende gele kwikstaarten gezocht. En los van de citroenkwikstaart, die op deze kaart niet is ingevuld, zien zij daar dus op grond van uiterlijk, zien zij daar plexa, dat zijn de groene stippen. Ze zien Tsutsjensis, de blauwe stippen. En ze zien Tunbergi. En in het zuiden daarvan zien ze ook nog Bema. En toevallig, een van de auteurs van het mitochondriale DNA-verhaal, Drovetsky, die heeft heel veel kwikstaarten verzameld in dit gebied. En dat is meer geluk dan wijsheid, denk ik. En dan met name op deze locatie, locatie 8. Een plaats called Lambitangi. En daar kom ik straks op terug. Daar vinden wat interessante fenomenen plaats. Het eerste verhaal ging over een mitochondriale DNA-analyse, aangevuld met een aantal autosomale DNA-fragmenten. Maar laat ik met het mitochondriaal DNA beginnen. Zij hadden van meer dan 230 vogels uit het hele verspreidingsgebied, en wat dat is laat ik straks zien, hebben zij materiaal verzameld. De meeste van deze beesten die liggen in Amerikaanse musea. En van alle DNA-resultaten is ook bekend van welke balk die afkomstig zijn. Dus als er vraagtekens zijn, kan er altijd iemand naar Amerika vliegen als het weer kan en die balgen bekijken.
En zij hebben dus vrij uitvoerig onderzoek gedaan en zij kwamen tot de conclusie dat er twee grote hoofdgroepen waren. Een westelijke hoofdgroep met Calcarata, citroenkwikstaarten en dan de gele kwikstaarten die zij in hun studie hebben betrokken, Flava, Veldek en Thunbergi. En daarnaast was er een oostelijke groep en die verschilt op heel veel posities in het mitochondriaal DNA. Dat is een enorm verschil. En in die oostelijke groep kun je twee subgroepen onderscheiden. En in de ene subgroep zit de citriola gele kwik of citroenkwik en in de andere subgroep zit weerreen. En in de weerreen groep vind je dan ook de ver-oostelijke Macronix en Taivana. En in de noordelijke subgroep vind je dan Plexa en Tucensis. Nou, als je het enigszins vereenvoudigt tot citroenkwik, westelijke gele kwikken en oostelijke gele kwikken, dan wordt het wat makkelijker. Dan zie je eigenlijk twee groepen. Je ziet een westelijke gele kwikgroep, een oostelijke gele kwikgroep. En die citroenkwik die komt verspreid door deze hele genetische stamboom voor. Dus ieder bolletje, dat is een unieke DNA-sequentie. En de grootte van het bolletje is een indicatie voor het aantal individuen met die specifieke unieke DNA-sequentie. Die korte lijntjes, dat is één mutatieverschil tussen twee sequenties. En daar waar ik heel veel verschillen heb, heb ik geen lange lijntjes getrokken, maar dan zeg ik dat er 22 mutaties zijn. Die lijn zou zo lang zijn dat die hier niet meer in beeld te brengen is. En je ziet dat bijna alle bolletjes die hebben dezelfde kleur, dus die zijn bij dezelfde vorm waargenomen op één type na. En die zit hier en daar kom ik straks op terug. Nou, dit zijn alle verzamellocaties waar zij gele kwikstaart hebben verzameld en waar zij DNA-onderzoek aan gedaan hebben. En je ziet mooi de scheidslijn tussen hier de westelijke met de citroenkwik, dat zijn de felgele, en de oostelijke. En je ziet hier deze grote cirkel en dat is die gemengde kolonie, dat gemengde gebied waar ik het al eerder over heb gehad. En daar kom ik straks in detail op terug. Nou, het eerste wat wij gedaan hebben nadat ik materiaal had gekregen van de vogel van Roon, is de mitochondriale DNA-sequentie bepalen. En ik heb ook de mitochondriale DNA-sequentie van een vogel van Fair Isle, die door Martin Collinson was bepaald en die door hem was afgewezen als oostelijke gele kwik. Dus dat is de Fair Isle 1912 vogel. En ik heb ook de twee vogels die op grond van Martin Collinsons onderzoek wel als oostelijke gele kwik op de Engelse lijst zijn gezet. En dat is dus het allereerste geval, Fair Isle 1909 en Devon 2010. En dan zie je dat Devon 2010 en de Fair Isle 1909 zitten in die hele mooie, zuivere, oostelijke gele kwikgroep met hun mitochondriaal DNA. En de vogel van Roon en die vogel van Fair Isle, die komen overeen met dit groepje. En dat groepje bestaat dus uit een groot aantal westelijke gele kwikken en twee plexa's. Dat is dat oranje taartpuntje in die cirkel A. Nou, en waar komen dan die westelijke gele kwikken en die twee plexa's vandaan? Nou, als ik eerst kijk naar die sequentie A, dat is dus een sequentie die de vogel van Roon heeft, dan zie je dat de twee plexa's die diezelfde sequentie hebben, die komen uit dit gebied. En bijna alle flava's in sequentie A, die komen uit een aantal kolonies die normaal overeenkomen met waar ze ook geacht worden vandaan te komen. De vogel van Devon en de vogel van Fair Isle, die hadden een sequentie. Die wordt gedeeld met een groot aantal oostelijke gele kwikken. Maar die oostelijke gele kwikken, die hebben een enorme verspreiding. Dus het toeval wil dat bijvoorbeeld de vogel van Fair Isle, die heeft dus een mitochondriaal DNA-type, wat ook uit deze kolonie afkomstig kan zijn. Maar hij kan ook hier vandaan komen en hij kan zelfs uit Alaska komen. En datzelfde geldt voor de vogel van Devon. De vogel van Roon heeft dus een mitochondriaal DNA-type, wat overeenkomt met een groot aantal westelijke gele kwikken, maar kan ook uit deze kolonie afkomstig zijn. En de vraag is dan, ja, wat is het dan? Is dat dan een westelijke gele kwik in dat gebied? Of is dat een plexa met een westelijke gele kwik mitochondriaal DNA? En dat gebied, Labidnangi, dat is dus uiteindelijk een uitermate complex gebied gebleken. Recent ontdekt, bij ons totaal onbekend en waarschijnlijk een bron
van heel veel van dit soort beesten bij ons in West-Europa. Ga je meer detail kijken op grond van het mitochondriaal DNA, dan blijkt dat in dit gebied er niet alleen zuivere plexa's zitten, dat is de oranje deel van de helft van de taartpunt, maar er zitten ook heel veel eerste generatie hybrides. En dat zijn eerste generatie hybrides die op grond van DNA-onderzoek afkomstig zijn van een mannetje Thunbergi en een vrouwtje plexa. En er is zelfs sprake van twee vogels die een Dekros is. Dus dat is een tweede generatie terugkruising. Dus het is een extreem complex gebied daar in die regio. En op grond van alleen mitochondriaal DNA kun je dus eigenlijk niet met zekerheid zeggen wat je er nou mee aan moet. Het is en blijft altijd een vraagteken, is het een hybride of is het een zuivere vogel? Alleen die vraag kun je niet met mitochondriaal DNA oplossen. Daar heb je ander DNA voor nodig. Ik heb gekozen voor drie kleine autosomale fragmenten. Die laat ik straks zien. Maar er was met name één fragment wat heel erg geschikt was, omdat door dezelfde auteurs daar 147 vogels mee bekeken zijn. En dat is een stuk DNA wat op het vogel Z-chromosoom ligt. Dat is een van de geslachtschromosomen van vogels. Bij vogels is het zo dat de mannetjes, die hebben twee kopieën van het Z-chromosoom. En de vrouwtjes, die hebben een Z-chromosoom en een W-chromosoom. Dus zowel de mannetjes als de vrouwtjes, die hebben in ieder geval één en soms twee kopieën van dat Z-chromosoom. En je ziet dat het Z-chromosoom ook heel erg variabel is. Je ziet heel veel bolletjes, dus heel veel verschillende sequenties, bij maar 147 vogels. Dus het lijkt veel meer variabel dan het mitochondriaal DNA. En dat waren bijna de dubbele hoeveelheid vogels. En je ziet ook dat er in die Z-chromosoomsequenties drie duidelijke groepen te onderscheiden zijn. Wat opvalt is dat alle citroenkwikken, ongeacht de ondersoort, die vallen nu keurig in één aparte groep. En die groep die is nauw verwant aan alle oostelijke gele kwikstaarten, die extreem variabel is. Heel veel varianten. En hier zie je dan de westelijke gele kwikstaarten. En dan zie je hier weer twee sequenties die zowel bij oostelijke gele kwikken, de oranje taartpunt, en de westelijke gele kwikken, de groene taartpunt, voorkomt. En als de duivel ermee speelt, de vogel van Roon heeft ook voor dit stukje DNA, heeft hij één variant. En die variant lijkt dus heel veel op varianten die bij de westelijke gele kwikken voorkomen. En omdat het maar één variant is en ik ook een geslachtstest gedaan heb, kunnen we dus zeggen dat de vogel van Roon een vrouwtje is. En dat wil zeggen dat de Z-chromosoomkopie van dit beest is dus de Z-chromosoomkopie van de vader van de vogel van Roon. Dus we hebben het mitochondriaal DNA wat een indicatie geeft van de moeder van de vogel van Roon. En die Z-chromosoomsequentie geeft een indicatie voor de vader van de vogel van Roon. En het is dus 50-50. Het kan een plexa zijn, het kan een westelijke gele kwik zijn. Nou, waar vinden wij die type C-sequenties? Die vinden wij natuurlijk bij westelijke gele kwikstaartkolonies. En kolonies die westelijke gele kwikstaarten en citroenkwikstaarten hebben. Maar we vinden hem ook weer in diezelfde Labidnangi, gemengde kolonie. En ook nog bij een andere zuivere plexa-kolonie. En in totaal zagen wij dus de sequentie van dit stukje Z-chromosoom van de vogel van Roon bij heel veel flava's en bij vier plexa's. En ga je in detail kijken, dan kun je het volgende concluderen. En ik ga straks nog door die hele uitgebreide tabel heen. In Labidnangi, wat dus een extreem complex gebied bleek te zijn, hebben ze in totaal drie citriola's, dus die drie citroenkwikken verzameld. En van alle drie die citroenkwikken hebben ze mitochondriaal DNA getypeerd. Nou, dat zie je hier, dat zijn deze drie blokjes. En van één van die citroenkwikken hebben ze het Z-chromosoom variant getypeerd. En dan zien ze twee varianten, deze en deze. Ik heb niet de namen gegeven, maar alleen maar een gekleurd blokje. En dat wil dus zeggen dat deze citriola, dat is dus een mannetje. En die mannetje, dat mannetje heeft dus gewoon twee pure citroenkwik ACO1 sequenties. En heeft het mitochondriaal DNA van de citroenkwik. Nou, de auteurs van dat artikel hebben een tabel gegeven waarin ze de individuen op grond van uiterlijk
hebben geïdentificeerd, dat is species. En ze hebben de individuen op grond van hun mitochondriaal DNA-type geïdentificeerd. Nou, de citroenkwikken hebben het uiterlijk citroenkwik en hebben ook het mitochondriaal DNA van de citroenkwikken. Daar is voor de rest niet zo heel veel mee aan de hand. Nou, daarnaast hebben ze in deze kolonie twee plexa's, of Tschutschensis plexa's, met flava en mitochondriaal DNA. Dat zijn dus deze twee blokjes. Die hebben ze dus ook hier in het groen aangegeven. En dat beest bleek volgens de auteurs van dat verhaal ook een Flava-ACO1 sequentie te hebben. En twee varianten, deze en deze. En die variant waar een kruis doorheen staat, dat is een identieke sequentie aan de vogel van Roon. En ook deze twee kruisen, dat zijn identieke sequenties, maar dan mitochondriaal DNA aan de vogel van Roon. Daarna hebben ze nog een aantal eerste generatie hybrides. Dat zijn de vogels met dit sterretje. En een terugkruising, een tweede generatie hybride. Die vogels die zagen volgens hun er allemaal uit als Tschutschensis of Plexa. Die hadden ook het mitochondriaal DNA van Tschutschensis en Plexa. Maar ze hadden wel gemengd Z-chromosoom DNA. Dus de eerste vogel heeft een Z-chromosoom sequentie wat overeenkomt met een oostelijke gele kwik. En de andere Z-chromosoom komt overeen met een westelijke gele kwik. Dus dat moet een mannetje zijn die van vader en moeder twee verschillende types hebben gekregen. De volgende hybride heeft E-mitochondriaal DNA van de oostelijke gele kwik, maar heeft dus het ACO van de westelijke gele kwik. Nou, zo kun je die tabel doorlezen. Hier zie je 4F1 en de terugkruising, die dus dezelfde ACO1-sequentie hebben als de vogel van Roon. Maar deze is gemengd, deze is gemengd en deze zijn zelfs qua ACO1 zuiver westelijke gele kwik. En hier zie je dus de code die ik aan de vogel van Roon heb gegeven. Volgens mijn boerenverstand zag dat beest eruit als een Tschutschensis. Mitochondriaal DNA van de vogel van Roon komt overeen met Flava. Dat is dit blokje. En dit is de ACO1-sequentie van de vogel van Roon. Die heeft maar één variant en is ook een Flava. En dat lijkt dus heel veel op wat je bij deze twee beesten hier ziet. Die verzameld zijn in Labidangi. En daarna zie je dus in die kolonie ook nog 15 plexa's en of Tschutschensissen die helemaal geen aanleiding geven tot vermoedens dat er een sprake is van een kruising. En in een paar van die beesten hebben ze ook de ACO1-sequentie bepaald. En die zijn ook allemaal ongemengd oostelijke gele kwik. Dus die ND2-sequentie van de vogel van Roon die matcht met twee vogels uit deze gemengde dit gemengde gebied. En de ACO1-sequentie van de vogel van Roon die matcht met vier vogels uit dit gemengde gebied. Ja, ik wou dat het eenvoudiger was, maar het is nog helemaal niet zo. Nou, ik had de vorige keer ook al deze autosomale, kleine autosomale stukjes laten zien. En in het eerste kleine autosomale stukje zie je dat de vogel van Roon heeft twee verschillende varianten. En deze twee kunnen allemaal van of citroenkwik of westelijke gele kwik afkomstig zijn. Geel en groen. Het volgende autosomale stukje is het weer westelijke gele kwik en oostelijke gele kwik en of citroen variant. En het derde autosomale stukje kan of zuiver oostelijke gele kwik of citroen en oostelijke gele kwik zijn. Met citroen. Je kunt dus op grond van deze hele studie zowel mitochondriaal DNA als ACO1 als deze drie autosomale fragmenten geen eenvoudige duidelijke conclusie trekken. Het is duidelijk op grond van resultaten wat door de Russen gepubliceerd is dat in een gebied net ten oosten van de Oeral er vrij aanzienlijke hybridisatie plaatsvindt tussen Tumbergi en Plexa. En dat betekent per definitie dat als je alleen maar mitochondriaal DNA in West-Europese oostelijke gele kwikken bepaalt, je een misleidend antwoord kunt krijgen. Zie je daar een Flava-type en mitochondriaal DNA, dan kun je nog steeds waarschijnlijk zuivere plexa's niet uitsluiten. Maar je kunt ook niet 100% zeker bewijzen, als het een mitochondriaal DNA-type heeft, dat het een plexa is. Maar er zullen ongetwijfeld ook andere kruisingen voorkomen die eruit zien als een westelijke gele kwik, maar wel een oostelijke gele kwik mitochondriaal DNA hebben. En dat betekent dus dat alleen dat mitochondriaal DNA in deze oostelijke gele kwikken
een hele slechte geografische voorspeller is. En voor de vogel van Roon betekent dat dus dat het beest kan flava zijn, maar het is zeker geen zuivere flava. Je ziet best wel aanzienlijke genetische invloeden van Plexa. Het Z-chromosoom wijst flava, maar het kan ook een Plexa zijn wat het resultaat is van een complexe hybride of een terugkruising. De drie autosomale fragmenten suggereren dat de vogel van Roon een hybride is. Maar je kunt er geen duidelijke uitspraak over doen, omdat je invloeden van citroen en westelijke en oostelijke gele kwikstaart terugvindt. Nou, dat testen van de origine met alleen ND2 heb ik al eerder genoemd. Toevoeging van die ACO1-sequentie als een aanvullende test op mitochondriaal DNA is denk ik een must voor volgende westelijke gele, oostelijke gele kwikken die hier gevangen worden. En als men ooit nog eens een keer wil kijken hoe die hybrides er nou uitzien, ja, dan zijn alle huiden en balgnummers bekend. En die zijn gekoppeld aan de DNA-nummers. Dus dat kan iemand in Amerika met een beetje ambitie nog wel weer oplossen in de toekomst. En het enige wat ik kan zeggen op grond van het onderzoek is dat de vogel van Roon zeker geen zuivere oostelijke gele kwik is. Waarschijnlijk het resultaat van een complexe backcross. En het zal uiteindelijk aan de cDNA zijn om te bepalen of zij dat voldoende aanwijzingen vinden om of de vogel af te wijzen als een oostelijke gele of het voordeel van de twijfel te geven. Maar er zal natuurlijk dan ook een geluidsanalyse en een gedetailleerdere analyse aan de biometrie en het verenkleed bij komen kijken. En dat is iets wat denk ik de anderen bij de cDNA moeten gaan indienen. Dus dit is C, hier horen jullie en lezen jullie zeker nog meer van. Goed. En nou het tweede deel van mijn verhaal, de braamsluipers. Zoals jullie weten ben ik daar ook al heel lang mee bezig. Er komt een vraag binnen trouwens, ja. Van Jan van der Laan. Ja. Kun je AC01 uit en 2 uit poep halen? Nou, durf geen poep te zeggen, zie ik. Ja. Of moet je de veer hebben of zelfs bloed prikken? Dat weet ik niet zeker. Ik weet wel dat stuk ACO1 is een vrij lang stuk DNA. Er zijn ook wel trucjes om uit die poepmonsters langere stukken DNA te halen. Dat is wel meer werk. Maar als het de moeite waard is, is het niet onmogelijk. Maar een vangen en een veertje, dat is meer dan voldoende. Dus ik heb deze ACO1-sequenties ook uit een paar veertjes gehaald. Bloed is denk ik voor dit type DNA-onderzoek helemaal niet meer nodig bij vogels. Als je voldoende kleine veertjes hebt, dan is het meer dan genoeg, denk ik. Maar het is zeker de moeite waard om, zeker als er meerdere poepmossen zijn, om dat ooit in de toekomst toch een keer te proberen. Want we zullen ongetwijfeld nog wel meer van dit soort beesten krijgen. Denk eraan dat je het in ieder geval verzamelt. Nee, heb je, ja, kun je krijgen. En die andere autosomale fragmenten die zijn een stuk korter en die zijn makkelijker te bepalen. En voor hetzelfde geld past zo'n beest daar dan wel helemaal in zuivere oostelijke gele kwikken. Dus je hebt in ieder geval vijf analyse mogelijkheden. Waarvan denk ik vier zeker kunnen in poep. En die andere waarschijnlijk als je een beetje moeite doet. Goed. Top, dankjewel. Dan gaan we nu verder met de braamsluipers. Op de Nederlandse lijst staan nog niet. Maar dat moet binnenkort, als ik alle braamsluipers bij de commissie ga indienen. En de DNA-sequenties zijn geregistreerd in Genbank. We hebben in ieder geval Blythe. Daar hebben we meerdere gevallen van met de mitochondriaal DNA vastgesteld. En jullie zien links een van de gevallen. Gevangen door Van Lennep en gefotografeerd door Arnoud. Midden onderin de enige Noordwest-Europese Althea. Gevangen door Meijendel. En jullie zien dan rechtsboven de enige Nederlandse Halimodendri, oftewel de vale braamsluiper, die twee winters in Vinkhuizen, dus vlakbij Groningen, overwinterd heeft. En dat beest is dus in de tweede winter gevangen en veertjes verzameld. En dat bleek dus Halimodendri type 2b te zijn. En dat is een
mysterieus type, en daar kom ik later op terug. En het is nog steeds de enige Halimodendri, ofwel valenbraamsluiper in Nederland. Ik heb ook één van deze vogels in België en ik heb één van die Halimodendri's in Ierland getypeerd. En Engeland heeft er inmiddels wat meer, ik denk inmiddels een stuk of 8. Maar het is zeker een uitermate schaarse vogel in vergelijking met de Blythes, denk ik. Nou, waar komen die braamsluiper taxa nou precies voor? Die braamsluiper taxa die hebben op grond van recente inzichten dit verspreidingsgebied. In het westen van het verspreidingsgebied heb je Curuca. Die teken ik hier met een scherpe zone. Maar die gaat waarschijnlijk geleidelijk aan over in Blythe. En Blythe loopt dan ver naar het oosten door. Daaronder vind je het verspreidingsgebied van de vale braamsluiper, Halimodendri. Hier zie je een nogal complex verspreidingsgebied van Althea. En hier zie je Minula. En dan zit hier Margellanica. Dat is een wat grotere braamsluiper uit hetzelfde complex. Nou, er is een aantal jaren geleden een uitgebreid mitochondriaal DNA-verhaal verschenen in 2013. En daar hebben ze een groot aantal braamsluipers uit dit hele verspreidingsgebied gesequenced. En dat resulteerde in deze mitochondriale DNA-stamboom. Tot ieders verbazing bleek uit deze analyse dat op grond van mitochondriaal DNA Minula en Curuca zustersoorten of zustervormen zijn. Nou, als je naar het verspreidingsgebied kijkt, dan zit daar dus een gat tussen. De valen zit daar tussen. En je ziet dat dan Althea en Margellanica, lijken, zitten ook redelijk dicht bij elkaar. En Halimodendri en Blythe, die passen keurig als twee zustervormen bij elkaar. En je ziet dat zowel Blythe als Halimodendri kun je opsplitsen in twee mitochondriale DNA-sequentietypes. Bij Blythe noemen we dat type 1a en type 1b. En bij Halimodendri noemen we dat mitochondriaal DNA type 2a en mitochondriaal type 2b. En nou wil het toeval dat het broedgebied van Halimodendri type 2b onbekend is. Alle expedities hebben geen enkel bewezen broedgeval van een vale buikbraamsluiper met de sequentie type 2b weten aan te tonen. En heel veel West-Europese overwinteringsgevallen van Halimodendri zijn bijna allemaal Halimodendri type 2b. Dus dit type is dus eerst als overwinteraar in Noordwest-Europa ontdekt. En daarvan weten we dus nog steeds niet waar dat beest nou precies broedt. Inmiddels hebben ze in Engeland ook een paar gevallen van type 2a. Ik denk dat daar iets van 30% 2a is en 70% 2b. Maar ik heb niet de meest recente getallen van Martin Collinson op dit moment. Andreas Buchheim en anderen die hebben uitgebreid braamsluipers in Mongolië gevangen. En van al die beesten heb ik materiaal gekregen. En wij kunnen nu in ieder geval al laten zien dat Margellanica niet alleen beperkt is tot dit gebied. Maar Margellanica broedt ook op deze plek en op deze plek en op deze plek in Mongolië. En je vraagt je dus af wat daartussenin zit. Heeft Margellanica niet een veel breder broedgebied? En daarnaast had Olsen al in hun verhaal had één geval van Halimodendri type 2b. Ten oosten van Minula. Maar het was volgens hun geen broedvogel. Maar het is dus wel de enige Halimodendri type 2b die buiten Noordwest-Europa is vastgesteld. En dat op zich is alweer opmerkelijk. Dus er valt daar zeker nog veel meer te ontdekken. Nou, mijn laatste praatje, dat was volgens mij begin 2017, hadden wij 12 bijzondere gevallen in Nederland. We hadden dus de Halimodendri van Vinkhuizen, een tiental Blythes. En dan die ene Althea van Meijendel. Nou, we hebben ondertussen niet stilgezeten. Er is een hoop verzameld. En zowel in het veld als ook gevangen.
En ik heb nu in totaal materiaal van 30 Nederlandse beesten en van 3 Belgische gevallen. Van de 30 Nederlandse beesten had ik tot begin van deze week alleen nog maar de DNA-resultaten van 28. En de analyse van deze twee vogels, die is maandag, afgelopen maandag gestart. En daar kom ik zo meteen op terug. De vogel van België, de allereerste vogel, was dus een Halimodendron type 2b in Essen. En die is al in 1 november 2010 gevangen. En in november 19 werd er een Blyphi 1b in Flobeck verzameld. En dit is een Blyphi 1b van het afgelopen najaar, waarvan poepmonsters in Zeebrugge zijn verzameld. Nou, in Nederland is ook van een aantal vogels in het veld poepmonsters verzameld. In Houten, een Blyphi 1a, een Blyphi 1b van Ouddorp, een Blyphi 1a van de Maasvlakte, nog een van de Eemshaven. Er was ook een Blyphi 1a van Ameland uit 2019. En er was nog een Blyphi 1a van de Maasvlakte van het afgelopen najaar. En dan is er een groot aantal Blyphies 1a en 1b gevangen door de diverse ringstations in de afgelopen jaren. En dan hebben we hier dus de Halimodendri van Vinkhuizen en de Althea van Meijendel. Dus dat zijn de 30 Nederlandse gevallen die niet Curuca waren en de 3 Belgische gevallen. En de eerste interessante vraag is natuurlijk, wanneer worden ze gezien of wanneer worden ze gevangen? Ik had altijd de indruk dat er maar een hele kleine overlap was tussen de Curuca's en de Blyphies in het Nederlandse najaar. Maar die indruk is dus niet helemaal juist. Wat je hier ziet is dat je ziet weliswaar dat er hier een duidelijke piek is in de patroon is in de verspreiding van Blyphies. Maar je ziet dat sommige Curuca's door bijna die hele periode ook nog of worden gevangen en ook in het veld worden getypeerd. En alleen in die januari, februari, maart gevallen zie je dat er geen enkele Curuca is. Dit is de Halimodendri van Vinkhuizen. En hier zie je dus de Halimodendri van België. En hier een Blyphie van België. En hier zit ook nog een Blyphie van België. En dit is dus bijvoorbeeld een hele late Curuca. Dat is de allereerste braamsluiper die ik gekregen heb van André van Loon. Die werd op 1 november 2006 op Schiermonnikoog gevangen. En die heeft hij ook naar mij opgestuurd als, nou, volgens mij is het een gewone braamsluiper. Nou, dat klopt. Het is een gewone braamsluiper, ook in het mitochondriaal DNA. Maar het is wel de laatste die we in Nederland hebben gekregen. De allerlaatste. Ik weet nu van Martin Collison dat hij ook nog half november een aantal Curuca's uit Engeland heeft. Maar er zijn geen december en januari waarnemingen van Curuca, voor zover ik weet. Niet in Nederland en ook niet in Engeland. Dus dat is de data, de verspreidingsdata van de 99 Nederlandse en de 3 Belgische gevallen. En waar passen die nou in het genetisch patroon van Olsen, wat zij in 2013 hebben gepubliceerd? Nou, ik hou niet zo van die stambomen, ik hou van netwerken, dat hebben jullie eerder kunnen zien. Dus ik heb uit de studie van Olsen van alle 6 de braamsluipervormen, heb ik 5 sequenties getrokken. En daar heb ik alle Nederlandse en Belgische gevallen aan toegevoegd. En dan zijn de vaal-oranje bolletjes, dat zijn alleen maar de referentiesequenties. Dus dat zijn vogels die uit de studie van Olsen afkomstig zijn. De blauwe bolletjes, dat zijn vogels die wij in Leiden op grond van veldverzamelingen en vangsten in Nederland hebben weten te typeren. En de gearceerde bolletjes, dat is dus een mengsel van een aantal referentiesequenties en de resterende Nederlandse gevallen. Nou, de grootte van de bolletjes is weer een indicatie voor het aantal sequenties. Ieder bolletje is een unieke sequentie. De kortste lijntjes zijn 1 mutatie, dus 1 sequentieverschil. En de hele lange lijnen, daar heb ik het aantal mutatieverschillen tussen gezet. Nou, je ziet hier bijvoorbeeld de minula's. Dat zijn alleen maar 5 referentiesequenties. Nou, dat klopt. We hebben in Nederland nog geen minula weten te vangen. Margellanica hebben we ook 5 beesten, alleen maar referentiesequenties. En er zijn geen Nederlandse gevallen bekend. Ik heb in Nederland en in België geen Halimodendri 2a.
Dus het zijn alleen maar referentiesequenties. En hier zie je dan Halimodendrie 2b. Er zijn twee referentiesequenties. Dat is het getal voor de schuine streep. Er is één Nederlands geval. Dat is de vogel van Vinkhuizen. En die groene ster, dat is dus de Belgische Halimodendrie 2b. Nou, dan zie je hier Blythe 1b. En je ziet hier Blythe 1a. Die twee groepen lijken veel op elkaar. En je ziet dat bij beide Blythe's is er een type sequentie wat vrij algemeen is. Deze wordt bij 5 referentiesequenties en bij 15 Nederlandse Blythe's waargenomen. En deze bij 3 om 3. En dan zie je nog een aantal sequenties die ik alleen maar in Nederland heb aangetroffen. Maar ik heb maar 5 referentiesequenties in deze stamboom meegenomen. Dus dat kunnen ook heel goed al bekende sequenties geweest zijn. Dus de Nederlandse sequenties en de sequenties van de Belgische vogels, die passen heel goed binnen de stamboom die Olsen heeft gepubliceerd en die ik alleen op een andere manier teken. Dus daar is voor de rest niks vreemds aan de hand. En de vraag is natuurlijk in hoeverre al dat DNA-werk nou uiteindelijk ook gaat helpen bij de veldherkenning van braamsluipers. En zeker veldherkenning van beesten die we in het najaar of in de winter zien. En waarvan je denkt van het kon wel eens een oostelijke braamsluiper zijn, ik moet daar meer op letten. Nou, hier zie je 4 willekeurige vogels van het afgelopen najaar. Een mooi beest uit Heist, linksonder. Daar is geen materiaal van verzameld. De vogel van Diemen van 1 en 2 januari van dit jaar. Daar is wel DNA van verzameld. Ik heb in totaal 5 poepmonsters gekregen. Dan zie je rechtsboven vogel van de Amsterdamse waterleidingduinen van oktober van vorig jaar. En rechtsonder zie je de vogel van begin december van Ameland. En daar heb ik ook meerdere poepmonsters van gekregen. En de hoop is natuurlijk dat je door al dat DNA-werk ook in die poepmonsters uiteindelijk zoveel inzichten weet te krijgen in het verenkleed van dit soort beesten, dat je daar uiteindelijk veldidentificatie mee verder kan brengen. Maar dat kan je niet alleen met DNA, daar heb je zeker ook goede studies aan heel veel foto's, aan heel veel materiaal voor nodig. En het grootste probleem bij die braamsluipers, en dat zie je heel mooi geïllustreerd aan deze twee foto's. Dit is een Halimodendrie 2b. Het is dezelfde foto, op dezelfde dag gefotografeerd. Alleen rechtsboven met een ochtendzonnetje en linksonder na de middag toen er wolken voor de zon stonden. Het is zelfs dezelfde fotograaf, dus dezelfde camera, dezelfde lens. Bijna dezelfde instellingen. En dit schetst het probleem bij het beoordelen van dit soort braamsluiper waarnemingen alleen op grond van foto's. Licht heeft zo'n sterke invloed op de manier waarop dit beest zich toont op het fotografisch materiaal, dat extreem moeilijk is. Want het rechtsboven is gewoon een bruin beest met een bruine wang. Het beest linksonder heeft veel grijs tinten. De kop is overwegend grijs. Je ziet ook helemaal geen bruin in de wang bijvoorbeeld. Dus dit is iets waar wij altijd rekening mee zullen moeten houden. En waar wij ook last van zullen blijven houden, denk ik. Maar goed. Ik mag jullie een kleine primeur geven. Een sneak preview. Met toestemming van Niels en alle anderen die namens Agami en de KNNV betrokken zijn bij twee fantastische identificatiebijbels. En Niels heeft mij de pagina's gegeven zoals hij van plan is om de braamsluipers te gaan behandelen. En wellicht er daar nog iets in gaat veranderen, naar mijn verhaal. Maar het ziet er heel goed uit. Ik ga niet op alle details in, dan moet je die beide boeken later dit jaar maar kopen. Maar ik laat wel een aantal aspecten zien die ik erg interessant vind. Ten eerste, en ik denk dat dat uniek is, is dit een identificatiegids waarbij in ieder geval voor de herkenning van braamsluipers gebruik is gemaakt van foto's van vogels met een bekende mitochondriale DNA-sequentie. Deze braamsluiper die heb je al als eerste dia op mijn braamsluiper praatje gezien. Dat is een vangst van Arnold van den Berg.
En dat is een heel typisch kenmerkend gekleurd beest, een blyphie. En het is denk ik heel verstandig van de auteurs van deze gids om het op deze manier zo aan te pakken. Wat zij ook doen, en daar ben ik ook erg blij mee, is dat zij benadrukken dat de ene braamsluiper niet de andere is. Je ziet hier onderaan, zie je braamsluipers in het voorjaar en een braamsluiper in het najaar. En ze wijzen er terecht op dat die braamsluipers in het najaar veel bruiner kunnen zijn. En het bruin kan ook tot op de kruin lopen in vergelijking met de vogels die je in het voorjaar ziet. Maar ik had ergens in mijn achterhoofd een voorjaarsfoto. En dat heeft me een paar uur waarneming.nl grasduinen gekost. En toen had ik hem. Dat is namelijk een curuca die door René van Rossum in april 2015 is gefotografeerd in Berkheide. En dat is een voorjaarsvogel. Maar die is hartstikke bruin op de rug. En ik heb het donkerbruine vermoeden dat dat een tweede kalenderjaarvogel is. Maar dit is zeker een interessant beest, ook voor Niels om nog eens goed naar te kijken. Want dit laat namelijk ook zien dat voorjaarsbraamsluipers wel degelijk een bruine rug kunnen hebben. En je ziet ook dat het bruin ook de kruin oploopt. En dat zijn toch kenmerken die veel vogelaars in het najaar gebruiken als iets wat typerend is voor Siberische braamsluiper. Maar je kunt je dus sterk vergissen. Maar ik had al gezegd dat zij gebruik maken voor sommige foto's van DNA geïdentificeerde beesten. Maar ze geven ook wel degelijk een nuancering. Niels schrijft niet voor niks dat dit hele complex een van de moeilijkste ID-puzzels onder de Europese zangvogels is. En dat zal het nog eventjes blijven, maar ik denk wel, daar kom ik aan het eind op terug, dat er uiteindelijk wel een oplossing zal komen. En ook Martin Collison in zijn CSI Birding verhaal nuanceert het gebruik en het gemak waarmee je dit soort braamsluipers in het veld en zelfs soms in de hand kunt identificeren. Het blijft een notoire moeilijke complex, maar dat betekent niet dat je ze moet negeren. Goed blijven bestuderen, vastleggen en het liefst poepmonsters of veren verzamelen. Dat is de enige manier waarop we er uiteindelijk uit kunnen komen. Hier zie je de valenbruimsluiper in de gids van Niels. En de twee bovenste foto's, dat is een veldopname en de vangstfoto van de Halimodendri van Vinkhuizen. En daaronder zie je twee andere foto's uit waarschijnlijk uit het broedgebied. En Niels gaat ook uitgebreid in op positie van de tweede slagpen ten opzichte van de andere slagpennen. Kom ik zo op terug. En op het staartpatroon, en daar kom ik ook zo op terug. Er is een algemene aanname dat als een braamsluiper een tweede slagpen heeft die korter is dan de zesde, dat je dan waarschijnlijk te maken kunt hebben met een Siberische braamsluiper. Maar de vier bovenste foto's die laten al zien dat je dat moet nuanceren. En dat stond ook al in Lars Svensson, maar met minder nuanceringen. Maar de bovenste curuca's die hebben een P2 die tussen 6 en 7 in ligt. Eén die ligt tussen 5 en 6 in, dat is deze. Deze is gelijk aan 6. En hier is de P2 zelfs tussen 7 en 8. En dat is iets wat ook volgens de Van Svelsen extreem zeldzaam is voor een curuca. En je vraagt je dus af of dit een echte curuca is of dat dat misschien een vogel is uit een mengzone. En daaronder zie je een drietal blyphies met een P2 die tussen 6 en 7 in ligt hier. Een P2 die tussen 5 en 6 in zit en een P2 die tussen 6 en 7 in zit. En dat het soms heel kort kan zijn en dat je dan echt alert moet zijn. Dat laat deze foto van de Althea zien waarbij de twee P2 zelfs tussen P8 en P9 in ligt. Dus maak je veldfoto's van zo'n braamsluiper en je ziet zoiets, ja, dan moeten echt alle alarmbellen gaan afgaan. Want dat kan een Althea zijn, maar ook Minula heeft dat. Staartpatronen lijken iets beter bruikbaar. Heel veel duidelijk wit op de buitenste staartpen en op de complete buitenste staartpen is toch een goede indicatie waarschijnlijk voor blighties. Bij curuca's, vooral bij jonge curuca's, is die buitenste staartpen zelden zo wit als hier. Maar volwassen curuca's kunnen veel wit hebben en het kan witter zijn dan op deze foto. Dus dat is iets wat je ook met voorzichtigheid moet gebruiken.
Nou, hoe helpt nou al die DNA-onderzoek en ook de andere kennis ons met de identificatie van deze twee? Nou, ik heb gistermiddag van mijn laboratorium de DNA-resultaten gekregen van deze twee vogels. En het blijkt dus dat de vogel van Ameland is dus de tweede Halimodendrie voor Nederland. Of het een 2A of een 2B is, daar moeten we meer DNA-werk aan doen. En dat weten we pas tegen de zomer. Maar het is een zekere Halimodendrie. En ook de vogel van Amsterdam blijkt een Halimodendrie te zijn. En ook daar moeten we tot de zomer wachten of ik weet of het een 2A of een 2B is. En dat betekent dus dat we nu een volledige update kunnen maken. We hebben in Nederland nu 30 niet-Curuca braamsluipers weten vast te stellen op grond van DNA-onderzoek. Daaronder zijn dus 3 Halimodendries, 1 Althea en de rest is allemaal Blythi. En nou, van België heb ik dezelfde 3 beesten. En hier zie je de data van de nieuwe vogels toegevoegd. We hebben nu dus 2 januari Halimodendries in Nederland. En dit is de Halimodendrie van Ameland. Die was dus begin december. En je kunt het onderzoek als volgt samenvatten. Blythi is dus in Nederland en in België waarschijnlijk een jaarlijkse dwaalgast en een overwinteraar. Er is een forse overlap qua waarnemingsdatum tussen Blythi en Curuca in oktober en misschien zelfs begin november. We hebben het vermoeden dat deze twee taxa ook in heel veel veld- en biometriekenmerken kunnen overlappen. Ik vermoed dat er een vrij forse hybride zone is. Vanaf november lijkt Curuca wel helemaal afwezig. Halimodendrie is zeldzaam en kan al vanaf medio september worden waargenomen. Het eerste Engelse geval is 10 september in Engeland. Althea kan dus voorkomen, hebben we al gezien. Dat betekent dat je wel degelijk rekening moet houden met Minula. En zoals ik al eerder heb gezegd, de herkenning van deze Curuca taxa blijft zeer moeilijk. Ik heb nu begrepen dat een buitenlandse groep bezig is om genoomonderzoek te doen aan alle Curuca taxa. Dat betekent dat wij wellicht over 1 of 2 jaar ook uitgebreid autosomaal onderzoek aan al dit soort beesten kunnen gaan doen. En dan kunnen wij meer te weten te komen over een eventuele hybride zone. En over bijvoorbeeld braamsluipers die door ringstations worden gevangen. Die zij als een geheide blythi vangen. Maar die qua mitochondriaal DNA dan toch Curuca blijken te zijn. Dat kunnen heel goed hybrides zijn. Maar daar hebben we een autosomale test voor nodig. Daar wordt dus aan gewerkt. Dat doe ik niet. Maar zodra dat klaar is, krijg ik wel de informatie. En wellicht dat ik of iemand anders daar in de toekomst nog wat aan heeft. En daar wou ik het bij laten. Bedankt voor jullie aandacht. Super, dankjewel Peter. Gaaf hoor, die Halimodendrie in Amsterdam zullen ze er blij mee zijn. Even kijken, nog een paar vragen. Laten we eerst die braamsluipers dan even doen. Vraag van Jan Visser. Is er een verschil te zien tussen blythi type 1b en 1a in het veld? Ik probeer even in beeld te komen. Spannend. Als het goed is, als het goed is ben ik nu in beeld. Ja, serieus. Niels en Arend Wassink die hebben in Kazachstan Blythi's 1A en 1B gevangen. En wij dachten dat we een kenmerk op het spoor waren om die twee op grond van biometrie uit elkaar te halen. Maar die data moeten wij nog aanvullen met nu de bekende vangsten van Blythi's in Nederland. Maar het zou mij niks verbazen als daar een gering verschil is. In broedgebied is er geen enkel, is gewoon overlap. Dus ze broeden alle twee door elkaar heen. Voor die Halimodendries weten wij dat dus niet. Oké, nog een vraag van Steven. Op basis waarvan is de Curuca van René van Rossum van april 2015 Bergheide een Curuca en niet wellicht een Blythi? Ja, geen idee. Die vraag kan ik niet beantwoorden. Ik heb geen poepje, ik heb geen veer. Maar het zou mij niks verbazen. Maar misschien dat Niels mij daar dan in kan verbeteren. Dat zo'n voorjaarsbraamsluiper met een bruine rug, dat wel degelijk een tweede calendia, dus een eerste zomervogel kan zijn. Er is gewoon veel wat wij waarschijnlijk niet weten. En het is
ik heb hem niet voor niks laten zien. Ik vind het een hele intrigerende vogel. En ja, daar kan ongetwijfeld nog mee gespit worden. Wellicht dat René nog meer foto's heeft. Maar dat ga ik niet doen. Ik heb mijn handen al vol aan het laboratoriumwerk. Dat zul je snappen. Oké. Okay. Ja. Nou, het enige wat ik kan zeggen is dat er wordt in Engeland op dit moment daarover gediscussieerd. Ik heb mijn vorige presentatie over die kwikstaaf van Roon, die was in het Engels, heb ik naar de Engelse commissies gestuurd op hun verzoek. Omdat zij wilden weten wat wij nou met het beest van Roon hadden uitgespookt. En ik heb ze ook nu de update gegeven. En ja, ik zet mijn conclusies bewust heel stevig aan. Om ze ervan te doordringen dat ja, ik denk dat je dus gewoon niet weg kunt komen met een autosomale test. Gelet op de nabijheid van dat hele complexe gebied. Net ten oosten van de Oeral. Ja, dan kun je je ogen wel voor sluiten. Maar dat lijkt me gewoon heel dom. En er is gewoon DNA. Martin heeft DNA. En hij kan die testen vrij makkelijk zelf doen. En anders kan hij het naar mij toe sturen. Kunnen wij het ook doen. Maar wij wisselen die informatie uit. Dus ik weet niet wat het oordeel is van de Engelse commissie. Mijn oordeel, gebruikmakend van het dossier wat ik aan het opbouwen ben voor de Nederlandse commissie, is dat je alleen mitochondriaal DNA bij die kwikstaarten zeker bewezen onbetrouwbaar is. Oh, nou, Didit, sorry, ik breng heel veel in. Didit, jij schuifje staat waarschijnlijk nog dicht, dus mensen horen de vraag niet die je stelt. De eerste vraag die Didit stelde net, dat was de vraag van Guus. En de vraag die Didit nu stelt, is de vraag van Frank. Peter, ben je van mening dat met deze genotypische data er toch nog ruimte is voor acceptatie op de grond van fenotype uiterlijke kenmerken? Nou ja, dat is natuurlijk uiteindelijk een zaak van de commissie. Maar mij lijkt het een hachelijke onderneming. Ik denk, we weten ook dat in dat gebied, daar zitten ook citroenkwikstaarten. En het zou mij helemaal niets verbazen als die drie, alle drie met elkaar kunnen hybridiseren. Ja, dan krijg je toch vogels die er angstaanjagend uitzien, zoals het beest van Roon. Ik meen me te herinneren dat er in Spanje of in Portugal overwinterende beesten zijn gefotografeerd. Die als oostelijke gele kwikstaarten werden gepresenteerd een paar jaar geleden. En ik vroeg me toen al af, toen ik naar die foto's keek, maar waarom kunnen dat niet precies dezelfde beesten als die van Roon zijn? En kunnen dat niet gewoon complexe hybride resultaten zijn? En het is vervelend, maar ja, het is nog eenmaal zo. We kunnen onze ogen daar niet meer voor sluiten. En een klassieke citroenkwik in het najaar is niet zo moeilijk. Maar iets wat niet een klassieke citroenkwik is, en er uitziet zoals zo'n beest als wij nu gehad hebben, ja, dan moeten onmiddellijk alle alarmbellen afgaan. Tenzij je jezelf niet serieus neemt. Maar ja, dat is mijn mening. Die zet ik bewust zwaar aan. Maar we kunnen het wel aan de commissies overlaten om dat serieus te nemen. Dus ik ga niet op hun stoel zitten. Ik wil ze alleen maar de feiten aanleveren. En nog een hele praktische vraag komt nu binnen van Dominique Verbeelen. Wat moet zo'n analyse op een poepstraal kosten? Dat kostte niets, omdat ik het altijd op een aparte manier kon uitvoeren. Alleen ik moet jullie wel teleurstellen. In maart of april gaat mijn loket dicht. Dat wil niet zeggen dat je het niet moet verzamelen. Er wordt gezocht naar een andere oplossing binnen Nederland. Maar ja, daar zoeken wij al een poos naar. Maar COVID heeft verhinderd dat we daar het afgelopen jaar over konden discussiëren. Maar ik ga zelf in ieder geval na maart van dit jaar geen nieuwe samples meer accepteren. Ik wil ze wel opslaan, zodat als mijn collectie naar Naturalis gaat, ze meegenomen kunnen worden.
Maar het was dus gratis, helaas, voor degenen die nu nog een probleem hebben. Oké, dat waren de vragen. Ik weet niet of die het alweer te horen is inmiddels. Ja, als het goed is wel. Nou, dan wil ik denk ik Peter hartstikke bedanken voor het uitleggen van deze complexe materie in een toch altijd weer erg goed onder begrijpbare manier. En ik heb in ieder geval erg genoten en ik denk dat we dan nu even een korte pauze gaan doen. En dan gaan we straks verder met Mark Dijksterhuis. Oké, groetjes. Yes, bedankt Peter. Hoi.